Misschien ben jij, net als ik, ook een zoete kou en wil je graag genieten van al dat lekkers. Hoe kunnen we dat doen met de minste schade, Sonja? Ja, daar is toch eigenlijk echt wel een trucje voor en het is super eenvoudig. Eigenlijk zou ik je aanbevelen je zoet altijd te nemen na de maaltijd. Dus eigenlijk als dessert. Wanneer we vanaf nu voor de rest van ons leven zouden kunnen stoppen met geïsoleerd een koek te eten of een wafel of een ijsje of wat het is, dan kom je al mijlen ver vooruit. Want door het op een, bijvoorbeeld je hebt gegeten en dan bijvoorbeeld na 2 à 3 uren ga je bijvoorbeeld een stuk taart eten, dan ga je onmiddellijk een hele hoge piek veroorzaken in je bloedsuikerspiegel, waardoor je in insuline gaat afscheiden, je alvleesklier. En wanneer er insuline in je lijf is, dat geeft eigenlijk ook een signaal van sla het op als vet. Dus door het samen met de maaltijd, dus eerst de maaltijd en dan als dessert, dan heb je daar veel minder invloed op die bloedsuikerspiegel. Dus dat is al dofjes een goede strategie voor uw energie, punt 1, maar ook voor uw slanke lijn. Ja, dus als we dan zoet eten, doe het met de maaltijd. Maar ik weet natuurlijk, als de beste zo is om 3 uur een stuk taart kan of zo. Zo lekker zijn, het kan zo lekker zijn. Het kan lekker zijn, maar het is voor ons energie en voor ons slanke lijn natuurlijk niet zo goed. Oh, wacht. En misschien nog één tip. Ja? Zoet is dof, is een koolhydraat. En ik zeg ook altijd tegen de mensen, ik zeg niet, dat is ook zo. Er zijn spijsverteringsenzymen van de mond nodig om dat heel goed te verwerken. Dus als je dan toch van dat zoet geniet, doe het dan traag en kou. Kou je het niet, plak het op je billen. En stop met alle zoet dat glijdt. Want dat plakt ineens op je billen. En kan je dat eigenlijk afleren, die verslaving aan suiker? Kan je nieuwe gewoonten creëren? Ja, een suikerverslaving is natuurlijk nog iets anders dan natuurlijk een zoete kou als je graag een zoet mag. Als we een suikerverslaving hebben, dat moeten we werkelijk een strategie opdoen. Dat zou ons nu te ver leiden. Maar zo de goesting in zoet, als je een zoete kou bent, ik denk dat dat verloren moeite is. Ik zou zeggen, geniet er verstandig van, gebruik die tanden, maar ga je daarop niet focussen. Dat zit zo diep in de hersenen gewoonlijk van dat dat jouw favoriet is. Daar moet je geen moeite voor doen. Gewoon anders genieten en op andere momenten. Oké, we gaan vanaf nu verstandig genieten.